Heb je nog iets leuks gedaan het afgelopen weekend? Ja, ik heb gewinkeld in de stad en er was uitverkoop. En ik heb echt heel veel kleding gekocht voor €100. Zo, doe maar. Ja, ook deze schoenen. Vind je ze leuk? Nou, niet zo. Oh, ja. Ze waren in de uitverkoop. Maakt niet uit. Wat een weer trouwens, hè, vandaag. Jezus, wat een storm. Ja, zeg dat wel, ja. Nou, ik ga aan het werk, oké? Dag. Joe, jij ook, hè? Werk ze. Hallo met Kim. Hey. Ja, ik ben heel druk nu. Ja, heel druk. Ja. Ja. Goed idee, leuk. Laten we een afspraak maken. Even kijken hoor. Oh. Kun je over 3 weken, woensdag eind van de dag? Oh. Wat ga ik als cadeau geven? Een cadeaubon. Mooie giftcard. Mooie cadeaubon. Laten we die printen. Ik ben Kim. Gefeliciteerd met Karin. Hi! Lang niet gezien. Gefeliciteerd met Karin, hè? We gaan straks even bijkletsen. Ja? Hi! Hoi, ik ben Kim. Gefeliciteerd met Karin. Zo, en waar is de jarige Job? Want ik heb een mooi cadeau. Hi, gefeliciteerd, hè? Wat leuk dat je bent gekomen. Nou, ik heb een kleinigheidje voor je. Oh, nou, hartstikke leuk. Dankjewel. Wil je misschien een kopje koffie? Oh, lekker. Ja. Zo, vertel meid. Hoe gaat het nu met je? Ja, goed. Ik heb een nieuwe baan. Bij een heel groot bedrijf. Oh, wauw. En betaalt het een beetje goed? 4.000 per maand. Zo, nou. We hebben ook net een nieuw huis gekocht in Den Haag. Hoeveel hebben jullie daarvoor betaald? Ja, toch zeker 5 ton. Oh, is het alweer 9 uur? Oh my god, ik moet naar huis. Het was leuk je hier te zien, hè? En een beetje bij te kletsen. Nou, tot snel hè meid. En de groeten aan je vriend, hè? Oké, doeg!